bepaalde plekken hebben wij alle kriesbiem op. Zodat alle inwoners die kunnen kriesbiem op een bepaald punt in het dorp del gooien. En dan hebben wij ze hier al hierop, zodat de meeste kriesbiem ook al even kwijt zijn. En dan zijn we nu in de Westerheen. Hoeveel biem lijnen er weer een aardige stapel? Ja, dit is wel een redelijk bultje, maar ja, dat verschilt wel heel erg per dorp. In een dorp lijkt een hele prot en de andere dorp lijkt wel wat minder. Hoeveel plakjes dostel je het aan in totaal? In Dantimedeel hebben wij volgens mij 3 plakken en van Waarden hebben we mongen op. Maar daar gaan ze nog wat aan met de kriesbiem. En dan in de rest van Noord-Eerst-Friesland doe ik die zo net als zeven. Ik denk wel totaal misschien wel 20 locaties over de hele gemeente dan. Als mensen nou vergeten ben om het hier te brengen, wat kun je dan met de biem dan? Ze kunnen in principe naar alle straten in de gemeente kunnen ze gratis de been brengen. Of ze moeten hem in lietse steekjes doen en dan in de groene container.